Ik heb een bom in de bank gelegd. En dat heeft de man, het was een man, 2 keer achter elkaar exact hetzelfde gezegd. Een maatregel die de bank waagt is om tenai alle telefoongesprekken op te nemen. Het hier de opsporing van de bommelder voor Juster in alle geval makkelijker maken. Een medewerker van de kredietbank meende zijn stem te herkennen. Het gaat dan ook om een klant die al een tijd hier niet geweest is. Want ze kan de namen niet bijbedenken. Dus dan maakt het alweer een stukje lastiger. De medewerkers van de bank hield dit vaker met agressie te krijgen. Niet alle klanten helpen wij op een manier waarop de klant zelf van tevoren had gedacht dat hij zou worden geholpen. Dus ja, er is regelmatig frustratie. Wat wij wel signaleren is dat mensen ook steeds makkelijker agressief worden. Dus het aantal bedreigingen ook aan de telefoon neemt jaar op jaar wel toe. Andere maatregels dat de bank nooit denkt binnen de sprekkamers en publieksbalie opener te maken. Dan is het personeel wel kwetsbaarder, maar het zal minder agressie oproepen. De politie is goed te spreken over hoe de bedrijfshulpverlening de ontromming juist te regelen. Het personeel is rustig naar buiten gaan. Er is nooit dat ik heb gemerkt dat er iemand ook maar in paniek was. Er werden wel grapjes gemaakt ondertussen en iemand wilde nog wel een kopje koffie halen. Maar die hebben we allemaal vriendelijk, doch dwingend verzocht om het pand gelijk te verlaten. En zelf denk je dan net van, ja, dan laat je dus misschien een bom. Achteraf ga je erover nadenken en dan pas dringt het tot je door van wat er misschien had kunnen gebeuren. Maar op zo'n moment kun je niks anders doen dan wat je geleerd is en dan het pand ontruimen. Maar als je er wel over nadenkt, dan denk je wel van, het had heel anders kunnen lopen. En wilst wij in het gebouw binnen, komt van de balie de melding dat er een lulke klant is. Wat doe je dan? Dan hebben wij een stand-by team. Dat zijn een aantal medewerkers die daar speciaal extra voor getraind worden. Die dan ook opgeroepen worden om actie te ondernemen. Ja, en mocht dat helemaal niet lukken, dan bellen we de politie en dan laten we iemand door de politie uit het pand zetten. De zaak rent je net zo uit te horen als Juster.